Het was hier een hele storm, het weer compleet jest, vooral van de maan. En dat is ik te zien onder de camera bij mij, want die zal uit toch eens even bewegen, toch die hudden, want stormen gewien. De HT-race ging net terug en het jestige waar, nou het weekend wordt het al wat rustiger, maar de buien bleef ik. De verwachting, joen en vannacht, droeg waar, zat nou steeds. Wel een prote bewolking, eerst ik nog wel wat opklarings en een temperatuur om de beide 9 graden heen. Vierders de wind, matig en vrij krachtig uit het zuiden en het zuidwesten waait. Mooi. We beginnen met een aantal buien en buikjes, vooral in de maandtijd. In de middag wordt het droog, breekt de zinnen terug, temperaturen 14 tot 16 graden, kinderen nog correct op terug. En de wind die komt morgen uit het westen en het zuidwesten waait. Is matig en krachtig, de krachtige wind in het kustenwaardgebied, dus een waarschuwing van de watersport. Nou, die waarschuwing geldt zeker van de nacht, want dan komen er buien, dan komen ze op tongen en mies zitten. En dan terug naar sneeuw. In de maand nog een paar buien, in de middag werden zinnen erbij, ja, temperaturen zouden erbij de 13 en 14 graden heen, misschien nog wel 15 verder op de provincie. En de wind matig en vrij krachtig, nog altijd nu het westen en het zuidwesten waait. En dan zorgen we vooruit naar een mandje en een tiesje, maar zo'n 14 of misschien nog 15 graden, maar een buiken, maar wat zinnen. En ja, vierders, op waasje betekent er let er nog een beetje zin in het kustenwaardgebied, maar dan wordt het wat milder op naar de 16 graden. En na waasje rennen de temperaturen verder op. We moeten morgen maar weer even in het waasje.